Hi, it's me, Nikki. Just kidding. As you can tell. Today we are on our way to a shopping center, I think, and to Scheveningen, which is like a pier. Is that how you say it in English? I think so. I don't know. Basically, I was gonna say carootje, but you don't know what that means. It's like a thingy on water with like a Ferris wheel. You know how y'all have in Florida and stuff, California, I think. I don't know. But we're going there, and then we're also gonna go to a shopping center just to see if we can buy some fun things for her, because it's almost her birthday. I knew that. 2 days. And then she turns 19. Yeah, oh, this is the swimming pool that we never got to swim at because, you know, our old friend Corona is still a thing. So, yeah. So yeah, that's what we're gonna do today, and we'll give you guys some updates. Stukjes met aioli. Maar het moet ook een andere sterkte om deze te slechten. Oh. Wij gaan heel lekker eten en we zitten aan de zee. En ondertussen trekt de regen weg en zie je al blauwe lucht bij het rad komen. Kijk, daar is de zee en daar is de pier. Oh, wait, I shall do it in English. So, we are waiting for our food right now and it's super cozy. And then the sea is right over there. And then the pier thingy, whatever, is right over there. So, we're gonna wait for the rain to clear up and then we're gonna go walk on the beach for a little bit. Heel veel plezier en de laatste uurtjes die wegtikken en het houden van fijn en vrolijk. Ja, eet maar nog. Ik heb net een euro. Je moet binnen, want je moet wel nog aan de wc. Je mag geen kaart gebruiken. Dus wie? 190. Wat denk jij? Lekker Lex. 100. 150. 150. 150. Nee. Kom. Wat was het lekkerste? Garnaaltjes. Garnalen? Nee, dankje. Lekker sushi. Maar het was geen sushi, maar het was wel garnaal. We zijn nu op Scheveningen op de pier. Ja, bij de pier. Kijk. Daar is de reuzenrad. Daar is Alex. Waar is Alex? Helemaal daar. Zo. Daar is de regen. Moet ik jou filmen? Is dat makkelijker? Het is wisselend bewolkt, wisselend in het humeur. We hebben net goed gegeten, dus alles is wel. I can. Blijf stil. Nu ben je al.
drove back from Den Haag to Scheveningen. And now we're having dinner at 9 p.m. But that's okay.